De eerste belevingsvlucht van de F-35 vond dinsdag aan het einde van de ochtend plaats rondom vliegbasis De Peel in Vredepeel. Het gevechtsvliegtuig scheerde verschillende malen over de landingsbaan en omwonenden konden op die manier beleven hoe het zou zijn als de vliegbasis in gebruik is. Op diverse plekken in de regio werden de geluidsniveaus van de F-35 gemeten. De eerste belevingsvlucht van de F-35 was vandaag. Ja, wat zijn jullie bevindingen? Ja, moeilijk. Het viel me niet tegen, zou ik het zo zeggen. Ik had wel het idee dat Defensie goed haar best deed. Alleen, ja goed, ze hebben niet kunnen landen daadwerkelijk en daarmee ook niet kunnen opstijgen. En goed, naar verwachting gaan ze in groepen van 4 of 6 hun landing inzetten en opstijgen. En ja goed, vandaag was één apparaat beschikbaar. Ja, wat moet je ervan zeggen? Moeilijk in te schatten, vind ik. Ja, jij woont hier dichtbij in de buurt van de start- en landingsbaan van Vredepeel, die overigens buiten gebruik is. Ja, jullie maken je wel grote zorgen om wat er mogelijk gaat komen. Ja, kijk, vandaag is de zogenaamde belevingsvlucht. En ik zei net al schertsend van, net als een first date, je vindt dat wel spannend en interessant en leuk. Goed, na verloop van tijd komt er wel de sleur en dan, als die dingen daadwerkelijk gaan vliegen en stijgen en landen, dan wordt het wel een ander verhaal. Dan word je daags mee geconfronteerd. Men praat over 24 weken per jaar en dan zijn 3600 bewegingen, dus dat is nogal wat. Ja, wat denk je dan vooral aan het woon- en leefgenot hier, zeg maar? Ja, het woon- en leefgenot. Maar goed, ik heb hier ook mijn landerijen en er zijn meer mensen die landerijen hebben natuurlijk. En goed, er moet ook werkzaamheden gedaan worden, geschoffeld, geplukt of naast de lelies die daar staan, moeten bloempjes geknapt worden. Moet je die mensen allemaal gehoorbescherming geven of hoe moet dat dan? Ik zie er tot nu toe alleen maar heel veel vragen en weinig concrete antwoorden. Ja goed, we hebben de belevingsvlucht gehad, dat is een ding wat we af kunnen strepen. En goed, de vraag is natuurlijk van wat is een belevingsvlucht waard. Maar goed, we hebben hem gehad, dat is iets in elk geval. We hebben de geluidsniveaus gemeten en de hoogste die we meten was 105,9. En er zat ook verschil in hoe een piloot het aanvloog, zeg maar. Maar goed, als je terug relativeert naar jezelf, met verkeer is ook net hoe je jezelf rijdt en hoe je anticipeert. En dat geldt voor de piloot in dit geval ook. En ja, nogmaals, wat we misten was de start en de landing eigenlijk. Ik denk dat daar nog meer geluid uit komt. Ja, en hoe ziet het nou voor jullie verder eruit? Ja, jullie zijn tegen opening van de vliegbasis, denk ik? In ieder geval geen voorstander, zeker omdat het 24 weken per jaar is. Tenminste, maximaal is 24 weken per jaar. Dat is nogal wat. Ja goed, vanmiddag is nog een keer een vlucht om 3:30. Dan gaan we nog een keer luisteren van hoe we dat beleven. En goed, en dan wachten we af wat uit andere metingen is gekomen van gemeenten, van LN en LR. En dan zien we wat volgende overleg is of hoe of wat. Goed, dat is nog een heel traject te gaan in elk geval.